belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Al sinds de oprichting kent het CMC-ziekenhuis financiële problemen. Nog steeds is de situatie precair, zegt directeur Gilbert Martina tegen de Extra. Daarom zal er worden gekort in de arbeidsvoorwaarden van de werknemers. De precieze details worden 11 oktober bekendgemaakt, maar volgens Martina heeft het ziekenhuis geen andere mogelijkheid dan nu aan het personeel vragen een bijdrage te leveren. CPA, Curaçao Ports Authority, hoopt dat Curaçao meer cruise-toeristen per jaar gaat trekken. Voor de coronapandemie werd een aantal van 800.000 per jaar aangetikt. Dat moet stijgen naar 1 miljoen, zo zegt CPA. Ook het geld dat de toeristen gemiddeld uitgeven zou moeten stijgen van $70 per persoon naar $100. Dat is goed voor het toerisme van Curaçao en de economie van het eiland. Mensen die betrokken zijn bij een ongeluk hebben 24 uur om zich te melden. Dat meldt het Openbaar Ministerie tegen de Extra. Het gaat allemaal om de zaak van afgelopen weekend waarbij een nog onbekende automobilist een fietser aanreed op de Schottegatweg. Daarbij kwam de fietser om het leven. De chauffeur is nog steeds onbekend. Als een chauffeur zich binnen 24 uur na het ongeluk meldt, wordt hij niet vervolgd voor hit and run. Na 24 uur, zoals in dit geval, kan de chauffeur wel extra zwaar vervolgd worden. Curaçao kende gisteren veel verkeersongelukken, waaronder een ongeluk op de Julianabrug. Dat zorgde voor een grote file. Verschillende auto's waren bij het ongeluk betrokken en de voorste auto werd het zwaarst getroffen. Verschillende passagiers moesten naar het ziekenhuis worden gebracht en een ambulance was nodig om dat te doen. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais da comunibo. Llama no centro de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Viernes voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço nang of patrão cita. Se você traz cita para sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente wordt klaar para servir na momento que você comini abo. Minister van Verkeer, Vervoer en Ruimtelijke Planning Charles Cooper had al bij het begin van de regering aangekondigd dat hij zich hard zou maken voor de verbetering van het wegennet. Er zijn in de afgelopen verschillende projecten gestart en gisteren is het startschot gegeven voor de werkzaamheden in Bandabau van de weg van Santa Cruz naar Lagoon. Die is in slechte staat en zal de komende weken opgeknapt worden. Daarvoor zal de weg voor een groot deel worden afgesloten en zijn er routes aangegeven hoe mensen toch naar hun favoriete strand of elders in Bandabau kunnen komen. Volgens Yvonne Wolthuis-Olf van de Fundación HIMA, dat staat voor Gente y Medio Ambiente, laat de overheid minachting zien tegenover de mensen die niet zijn aangesloten op water op het eiland. HIMA heeft al meerdere keren aan de bel getrokken en is ook een zaak begonnen, maar keer op keer laat de overheid het afweten. Gisteren vond voor de tweede keer een zaak plaats en de overheid heeft namens haar advocaten weer om uitstel gevraagd. Op 31 oktober komt er meer duidelijkheid over de zaak die HIMA heeft aangespannen. Doel is om de overheid een plan te laten maken waarin wordt aangegeven hoe zoveel mogelijk mensen op Curaçao kunnen worden aangesloten op schoon drinkwater. Aan het einde van deze Access Journaal ziet u een interview met mevrouw Yvonne Wolthuis-Olf. Uit cijfers die de politie gisteren bekend heeft gemaakt blijkt dat het aantal inbraken in woningen op Curaçao toeneemt. Afgelopen week waren er 14 registraties van inbraken in woningen. Veel van de inbraken vinden plaats in de ochtenduren, dus tussen 8 uur 's ochtends en 12 uur 's middags. De inbraken vinden plaats over het hele eiland. Fundación HIMA, Gente y Medio Ambiente, strijdt ervoor dat iedereen op Curaçao aangesloten wordt op drinkwater. Daarvoor zijn jullie een rechtszaak begonnen. 5 september was de eerste keer, toen kwam de overheid niet opdagen. Vandaag was de tweede mogelijkheid. Wat gebeurde er vanochtend?
Ook vandaag kwamen de advocaten van de overheid niet opdagen. Het is nu doorgeschoven naar de rol van 31 oktober aanstaande. En wat betekent dat? Dit is nu de tweede keer, dus dat zou wel betekenen dat het dat de 31 oktober wordt besloten van of het een comparitie wordt, dat de beide partijen met gehoord gaan worden door de rechter, of dat het verder schriftelijk afgehandeld wordt. Maar dat laatste lijkt me bijna onmogelijk. Maar jullie eis is relatief eenvoudig. Als ik het in eigen woorden zeg, namens de grote groep mensen op Curaçao die geen water heeft, wil je dat de overheid met een plan komt, met een voorstel komt om te zorgen dat iedereen water krijgt. Het feit dat de overheid niet reageert, dat is toch eigenlijk wel een beetje veelzeggend. Ik vind het een beetje schaamteloos eigenlijk. Hè? Want het komt eigenlijk neer op minachting naar de mensen die het betreft. Minachtend naar de gedupeerden. Inspecteur Aniceta heeft een procesverbaal opgesteld hierover. Dat heb je ook ingedeeld voor de rechtszaak. Daarin stelt hij dat mensen die geen water hebben, radeloos zijn, hopeloos zijn. Ze hebben geen vertrouwen in de overheid. Ze worden tegengewerkt door Aqualectra. Heb je dat zelf ook zo ervaren? Een heleboel mensen die staan achter ons. Veel mensen hebben meegetekend. Maar er zijn heel veel mensen die durven niet, want die zijn bang voor sancties. Maar wat moeten we nu verder doen? Dit is de weg die je nu begonnen bent, een juridische weg. Dat moeten we eerst afwachten voordat we weten wat de overheid eigenlijk precies van plan is? Ja, ik vind, omdat de overheid eigenlijk niets doet en niets gedaan heeft, al die jaren lang. Hè? Want het is niet iets wat maar een paar jaar aan de gang is. Het is al vanaf 2010 of zelfs ervoor. En de enige mogelijkheid was voor ons om de rechter om een uitspraak te vragen. En om de overheid te dwingen van, ga je er nu eens een keertje over buigen, over al die mensen. Het lijkt alsof er dagelijks mensen bijkomen. Het zijn duizenden mensen. Die zich melden bij jou? Ja, het loopt een beetje storm bij ons. Het is gewoon chaotisch. In het procesverbaal van de inspecteur zegt hij dat toenmalig minister van SOAW Koeiman is benaderd. Dat heeft niet tot een oplossing geleid. Heeft de minister van SOAW, de huidige, mevrouw Lamoni Cecilia, al iets laten weten? Nee hoor, die heeft niet gereageerd. Wij hebben namens HIMA een brief gestuurd aan de voorzitter van de Staten. En daar kregen we netjes een brief van terug van dat het door was gestuurd naar het ministerie van SOAW. Maar er is geen enkele reactie op gekomen. Maar je gaat gewoon door? We gaan gewoon door. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.